De directe aanleiding voor de sluiting van de mannen is de vechtpartij voor het door van de twee gemeenten. Die wie in de nacht van 21 op 22 november. Een groep stappers keerde hem doetje in de politie. Heeft burgemeester Fred Kronen van Ljouwert in de veiligheid in en om de twee gemeenten al een lange skoft net garanderen worden. Er zijn vaak te veel mensen in het gebouw. Geen gecertificeerde portiers en niet in voldoende mate. Nu moesten er 33 politiemensen optreden. Dus ik wil voorkomen dat zowel de bezoekers als de politiemensen als andere taxichauffeurs dat die nu veilig uit kunnen gaan. En ik wil eerst zeker weten dat ze dat goed op orde hebben. Het restaurant en het cafetaria mag wel gewoon open blijven. Ik de plande Christmerk het gewoon terug. Plaatselijk belang Jensum in het blied mij, maar vindt het spijtig dat het uitgaansdeal een mannen dicht maakt. De twee gemeenten spelen een wichtige rol in de Jensum gemeenschap. Behalve dat het een café is ook, waar iedereen samen kan komen, is het ook een gelegenheid waar gebiljart wordt. En waar beurzen gehouden worden. En waar bijvoorbeeld een kerstmarkt gehouden wordt. En dat is allemaal ter meerdere ere glorie van het dorp. De sluiting komt beroerd uit, heel omdat december altijd een drokke tijd is. De feesten kennen nog net teruggaan. Burgemeester Kroon is maar de sluiting van de mannen nog mild, vindt er. Volgens de reglementen moet hij eigenlijk 3 maanden dicht. Maar we hopen dat hij het binnen een maand op orde heeft. Is het niet zo, dan wordt het langer. De eigenaar is benauwd voor een faillissement, omdat er nou een soort inkomsten misrennen zal. Definitieve sluiting van de twee gemeenten is een groot drama wijzen van Jensum. Als de twee gemeenten dicht gaat en dicht blijft, dan is dat schadelijk voor het dorp. Want het is toch ook een trekker in het dorp. En het vervult ook een soort van centrumrol in het dorp. Dat betekent dat mensen samenkomen en dat mensen een ontmoetingsplaats hebben. Maar Safir is het dus nog net. Plaatselijk belang Jensum vreeg het een wol ouw, als de twee gemeenten net te hut bestraft wordt. Als je hier in de Doelensteeg of naar de Harmonie gaat en er gebeurt dan wat buiten, betekent dat dan ook wat voor de Harmonie.